Zeeuwse BBB'ers in het provinciebestuur zijn onderling verdeeld over vliegveld Midden-Zeeland. We respecteren elkaar en dat heeft geen gevolgen. We gaan ervan uit dat het een uitzondering is, omdat dit zo'n gevoelig dossier is waar we zo laat pas bij betrokken zijn geweest, dat ieder zijn eigen keuze maakt. En verder in deze Zeeland nu. Gewapende overval op juwelier. En na judocarrière nu de kustmarathon. Goedenavond. Na veel mitsen en maren gaat het dan toch gebeuren. De landingsbaan van vliegveld Midden-Zeeland bij Arnhemuiden wordt verlegd. Provinciale Staten hakten vandaag de knoop door. De logica van het verleggen van de landingsbaan van vliegveld Midden-Zeeland lijkt waterdicht. Omdat de baan een stukje verlegd wordt en naar het zuidwesten draait, neemt de veiligheid toe en geluidsoverlast af. Zo klinkt het. Maar verandering stuit op bezwaren. Zo bleek een paar weken geleden tijdens een statencommissie. Als het allemaal doorgaat om te draaien, dan krijgen we daar zeker veel meer geluid en hinder van. Ik moet plaatsmaken voor wegen. Nu wordt het vliegveld wordt gedraaid en de vliegtuigen komen straks recht bovenover mijn woning. Meer geluidsoverlast. Naast het verleggen van het vliegveld wordt ook het maximumgewicht van 6000 kilo van vliegtuigen aangepast. En kunnen er straks dus grotere vliegtuigen komen. Ook dat geeft zorgen. Verantwoordelijk gedeputeerde Dick van der Velde kreeg allerlei opdrachten mee van statenleden om zaken uit te zoeken voordat vandaag de beslissingen genomen konden worden. Dat resulteerde in een lange lijst met antwoorden en die leidde er uiteindelijk toe dat een meerderheid van provinciale staten instemde met de voorstellen. Bij het provinciehuis in Middelburg staat politiek verslaggever collega Pim van den Bergen. Pim, ja, was het een grote meerderheid uiteindelijk voor de verdraaiing van die baan of spande het er toch nog om? Ja, het werd behoorlijk spannend en dat had alles te maken met de BBB-fractie. Die is namelijk verdeeld en dat komt omdat er onder meer landbouwgrond gekocht moet worden voor het draaien van die landingsbaan. Ja, en de BBB heeft 9 zetels in de Provinciale Staten. Als daar maar genoeg mensen tegen het voorstel zouden stemmen, zou dat in gevaar kunnen komen. Nou, zo heet werd die soep niet gegeten. Het voorstel werd aangenomen, maar die frictie in die fractie zou dat blijvende schade opleveren. Ja, we hebben echt binnen de fractie respect voor ieders keuzes. Daarom is er ook gezegd, we laten het los. Er is geen fractiediscipline over wat we gaan stemmen. Ik denk dat dat ook een sterk iets is binnen de partij, dat we daarin ieder ruimte geven. We respecteren elkaar en dat heeft geen gevolgen. We gaan ervan uit dat het een uitzondering is, omdat dit zo'n gevoelig dossier is waar we zo laat pas bij betrokken zijn geweest, dat ieder zijn eigen keuze maakt. Ja, Pim, wanneer gaat die landingsbaan van vliegveld Midden-Zeeland nou echt verlegd worden? Ja, dat kan nog wel even duren, want tegen dit besluit kan natuurlijk bezwaar aangetekend worden en eventueel bij een rechter in beroep gegaan worden. En er moet ook nog landbouwgrond verworven worden, dus we zijn er voorlopig nog niet. Ja, dan even wat anders. Ja, het was vandaag eigenlijk best een bijzondere statenvergadering, want de eerste onder leiding van waarnemend commissaris van de Koning Hugo de Jonge. Hoe deed hij dat? Nou, dat begon best jolig met felicitaties voor zijn verjaardag, maar ook voor zijn aanstelling. Hij trakteerde op bolussen. Maar naarmate de vergadering vorderde, liet hij toch zien dat het menens was en dat hij heel strak een vergadering kan leiden. En dat was voor sommige statenleden best wel wennen. Pim van den Bergen, dankjewel. Grote schrik in Westkapelle toen daar vanochtend rond 9 uur de bekende juwelierszaak Minderhout werd overvallen. Het ging om 4 overvallers die er vervolgens vandoor gingen op 2 scooters. Ze droegen bivakmutsen, ze hadden handschoenen aan en ze waren volledig donker gekleed. Een van de daders die heeft het personeel ook bedreigd met een vuurwapen, maar gelukkig is er niemand gewond geraakt. Ze hebben vitrines ingeslagen en sieraden meegenomen. Politie kon 2 van de 4 verdachten al snel aanhouden nadat oplettende voorbijgangers bij Biggekerke een scooter langs de weg zagen liggen. De andere scooter werd toen ook gevonden. Later kon de politie ook de andere 2 verdachten aanhouden. Maar de politie is nog steeds op zoek naar getuigen. Lampenfabriek Vitriet in Middelburg is door de rechter definitief failliet verklaard.
Financieel ging het al langer niet goed met het lampenbedrijf. Want zo kreeg het personeel maar een deel van het loon van de afgelopen maanden uitbetaald. De fabriek, oorspronkelijk van Philips, heeft ruim 130 jaar in Middelburg gedraaid. De positie van de zon, verkeersborden, palmbomen of een auto die links rijdt in plaats van rechts. Patrick Noordijk uit Goes kan zo raden waar een foto is genomen in het spel GeoGuessr. Vorig jaar werd hij wereldkampioen. En dit jaar strandde hij in Stockholm in de kwartfinale. Maar waar komt zijn topografische knobbel nou vandaan? Het begint met vooral veel spelen, locaties vaker zien. En daarnaast is het een beetje specifieke dingen uit landen proberen te leren. Elektriciteitspalen, paaltjes langs de weg, eigenlijk de gehele infrastructuur. Ben jij in het echt ook een wereldreiziger? In het echt ben ik eigenlijk veel te weinig een reiziger. Ik zou meer moeten reizen. Ja. Chili vond ik echt een indrukwekkend land toen ik het spel begon te spelen. En als ik nog een keer echt een mooie trip zou maken, dan zou het daar naartoe zijn. 5 jaar geleden beëindigde Sam van het Westende uit Vlissingen abrupt zijn judo-carrière. 7 keer werd hij Nederlands kampioen. En hij pakte ook verschillende medailles op het wereldtoneel. Maar nu heeft de oud-top-judoka een andere passie. Het lopen van de kustmarathon. Als je uit Zeeland komt en je bent niet opgegroeid op het strand, zeker als oud-topsporter, ja, dan moet je wel een keer de kustmarathon meegelopen hebben. En dat is wat Van 't Westende dit jaar opnieuw wil gaan doen. Vorig jaar deed hij ook mee en liep hij hem wel uit, maar niet in de tijd die de oud-judoka voor ogen had. Waar ik vorig jaar mee gekeken had, was inderdaad dat je op het strand komt en dan op de weg loop je prima. Dat ging allemaal hartstikke goed. En dan kom je het strand op. Ja, dat is afzien. Toen kreeg ik kramp. Dus je weet niet wat je moet verwachten zo'n eerste keer. Dus nu ben ik wel iets beter voorbereid. Van 't Westende maakt als hij op bezoek is bij zijn ouders, die nog altijd in Vlissingen wonen, veel strandkilometers. Want, zoals het een oud topsporter betaamt, als je over de eerste keer niet tevreden bent, dan moet het beter. Het was een fantastische ervaring vorig jaar. En in januari heb ik me gelijk weer ingeschreven. Ik denk, ja, dan moet ik nog een betere tijd gaan neerzetten dan vorig jaar en iets beter voorbereiden. En ik ga er wel vanuit dat ik een nu snellere tijd neer ga zetten. Als judoka stond Van 't Westende in zijn klasse aan de top van Nederland. En hoewel een judopartij kort en explosief is, ziet hij toch overeenkomsten met een marathon. Als topsporter moet je behoorlijk portie doorzettingsvermogen hebben. En dat is met zo'n kustmarathon helemaal. Het laatste stukje is helemaal afzien en doorzetten. Dus het is ook wel een stukje mentaal van ik ga dat gewoon doen. Ik ga plezier hebben, maar ik ga ook wel dat ding uitlopen. In 2019 verdween Van 't Westende ineens van het judotoneel. Terwijl zijn grote doel was om op de Olympische Spelen te staan in Tokio een jaar later. Ik heb er echt wel alles voor gedaan om daar te kunnen komen. Soms heb je ook een beetje pech. Je kan het wel eens hebben dat je niet alles zit mee. Blessures hier en daar gehad. Dat moet je accepteren. En dan moet je ook mee leren omgaan. Dat hoort bij de topsport. En dat heb ik wel een plekje gegeven. En ik kijk gewoon vooral positief terug op mijn judo-carrière. Hij stopte plots op pas 28-jarige leeftijd met judo, terwijl er op dat moment ook kritiek was van de bondscoach. Maar dat was niet de reden dat Van 't Westende uiteindelijk zijn loopbaan beëindigde. Ik merkte dat ik niet meer mee kon draaien in die top. Ik heb een nekhernia opgelopen in 2019 ook. Uiteindelijk wel weer van hersteld, zover je ervan kan herstellen. Maar ik kon niet meer het niveau halen van wat ik had van de jaren daarvoor. Nu, 5 jaar later, kijkt Van 't Westende met een zeer goed gevoel terug op zijn carrière. Oh, yes! Het liefst had ik ook op de Olympische Spelen gestaan in Tokio. Die heb ik helaas niet mogen halen. Maar ik ben overal ter wereld geweest. Ik heb op EK's, op WK's gestaan. Ik ben 7 keer kampioen van Nederland geworden. Op World Cups medailles gewonnen, Grand Prix medailles gewonnen. Fantastisch. Ik neem dat zeker mee voor de rest van mijn leven. En Bas Christiaanse uit Koudekerke, de laatste ambachtelijke babbelaarbakker in Nederland. Hij houdt ermee op. Na 50 jaar gaat hij toch echt met pensioen. Verloopt alles volgens plan? Ja hoor, tot nog toe wel. Gelukkig maar, gelukkig. Ja, zeker wel. Toch zonde zijn als die laatste mislukt, hè? Ja, nou dat zou toch wel heel bijzonder zijn. Ik geloof dat dat de laatste 15 jaar niet voor is gekomen, dus. Voor de allerlaatste keer bakt hij op deze traditionele wijze een badge met babbelaars. En dat doet hij met apparatuur van meer dan 100 jaar oud. Het is gewoon museumstukken, dat zijn het ook.
Hij is in 1974 begonnen met zijn vader en heeft de boel daarna zelf overgenomen. Tot nu dus. Maar hij treurt er niet om. Het is ook leuk om het zo af te sluiten. Het is mooi geweest. Enkel, het is wel zonde dat zo'n prachtig product, ambachtelijk product, dat verdwijnt. Dat is wel jammer. Nog 1 keer genieten dan maar. Wolken, wind en regen vandaag in Zeeland. En ook koud voor de tijd van het jaar, 15 graden. Winterjassen nu echt uit de kast. En ook morgen koud en regenachtig. Zondag is de enige dag dat het een beetje droog blijft. En tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen, dan ook met het weekoverzicht. En ik wens u alvast een heel fijn weekend.